Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. We staan aan de Sir Winston Churchillweg. En wat is hier aan de hand? Er is een stroompaal, is omgevallen op de weg. Het is een beetje donker, maar u ziet het wel. Kijk, dat is de stroompaal. Ik mag niet dichterbij gaan, want het is hartstikke gevaarlijk. Maar dit heeft zich afgespeeld omstreeks zo'n 5 uur 's middags. En iedereen dacht al, wat zijn de files op de weg? Maar omdat dus niemand zeg maar deze weg kon gebruiken, is er een hele lange file ontstaan op de highway. Nou, deze heren zijn bezig het probleem op te lossen. Er is eigenlijk geen stroom uitgevallen, voor zover ik kan zien. En dus in de omgeving, zover er gemeld is. Het is vrij gevaarlijk, dat zei ik al. Er zijn bezig daar een meneer in een hoogwerker en andere collega's. Maar waarom het zo lang moet duren, dat weet ik niet. Dus ik ga even op zoek naar een paar mensen, zodat ik een paar vragen kan stellen. Ik zie een paar heren van Kuldeep Singh hier rondlopen. Ik weet niet in hoeverre zij daarmee te maken hebben. Maar we gaan kijken wie we kunnen spreken en wie ons nog wat kan vertellen over dit gebeuren hier zo op de weg. En hoe het eigenlijk kan dat die paal is gevallen. Zo, ik weet niet precies hoe goed u het ziet, maar als u goed kijkt voor de lampen en voor die flambo daar zo, dan ziet u een stroompaal waar de kabels van dus zo naar beneden zijn gevallen. Ik weet niet of je het goed ziet hoor. Want ik kan niet dichterbij gaan, want het is heel erg gevaarlijk. Maar die kabels liggen dus op de grond. Helemaal over de grond. En natuurlijk naar die andere paal die daar gevallen is. Net als wat ik al zei, ik ben nog steeds op zoek om iemand te spreken. Maar de heren zijn dus druk bezig te werken. Het zit nog onder stroom, dat heb ik dus wel begrepen. Daarom is het zo gevaarlijk. Er zijn ook mensen hier die van het werk komen en blijven zitten en kijken wat er eigenlijk aan de hand is. En hoe ze het oplossen. Nou, ik ga kijken, die kabels zijn ook hier op de grond. Ik ga er dus overheen lopen. Misschien kan ik even iemand spreken. Ik ga ze niet meteen in beeld nemen. Goeiedag heer, ik zie u bent van EBS. Wat is er gebeurd? Ik ben Natasha Conrad van Kulturu TV. Wat is er eigenlijk precies gebeurd hier? Goedenavond, een Kuldeep trekker heeft die palen meegenomen. Oh, dus die trekker was te groot? Het was te groot eigenlijk. Jeetje, maar er is geen stroom uitgevallen? Het is wel uitgevallen. We hebben gedeelte. We hebben mensen een paar stromen gegeven. Oké. Ja. En wie gaat voor de kosten opdraaien, Kuldeep Singh? Kuldeep Singh, ja. Kuldeep Singh gaat ervoor betalen, ja. Hebben zich persoonlijke ongelukken voor gedaan? Nee. Nee, gelukkig niet. Nee, De chauffeur is ook goed? Ja. Oké, nou gelukkig, dank u wel. Dan hebben we de mensen weer op de hoogte gebracht. Okay. Dank u wel hoor. Ja. Oké, mensen, dat heeft u gehoord. Ik ga weer door om te kijken of ik bij de WK-wedstrijd kan komen en hoe de mensen zich vermaken of niet. Het is dus hier gebeurd. U hoorde het. Kuldeep Singh, een trekker van Kuldeep Singh heeft dus de stroompalen meegenomen. En er was dus wel stroom uitgevallen. Gelukkig hebben we iemand kunnen spreken. Wat het allemaal heeft veroorzaakt is dus stroomuitval en een hele lange file. Ik ben Natasha Conrad. Fijne dag.